De R zit in de maand. De dagen worden korter, de nachten weer wat langer en koeler natuurlijk. Met ook het vocht wat erbij hoort, nevel en mist. En als het dan in één keer weer warmer wordt in die periode, dan spreken we over een nazomer. Maar dat kan eigenlijk nog helemaal niet. Vanaf 1 september is dan de meteorologische herfst begonnen. Maar eigenlijk pas 22 september begint volgens de astronomische kalender de echte herfst. Dus tot die tijd is het gewoon nog zomer. Het is zo dat in het najaar natuurlijk de gemiddelde temperatuur in één keer rap daalt tot halverwege november naar gemiddeld 10 graden. Dus een flinke afkoeling. En dan kan het nog zijn dat zelfs in november de temperatuur nog zelfs iets boven de 20 graden uit gaat komen. En als het dan ineens nazomer wordt, spreken we in Nederland van een oude wijvenzomer. Ja, het wordt genoemd naar die oude vrouwen die vroeg aan het spinnen en aan het breien waren. Want die draden die doen een beetje denken aan alle spinnenwebben die we juist in deze tijd zien. Deels door de vele jonge spinnen, maar ook natuurlijk door het vocht. En je ziet het 's ochtends met het dauw overal op de velden enorme spinnenwebben. Een oude wijvenzomer heeft ook verschillende namen later in het jaar. 29 september noemen we de Sint-Michielszomer. En er zijn meer van die heiligen later in het jaar, zoals de Sint... Nou, ik kan het niet eens uitspreken, maar die laatste kennen we, de Sint-Maartenzomer. 11 oktober en 11 november en 1 oktober spreken we van de kranenzomer, genoemd naar de kraanvogels die massaal naar het zuiden toe vliegen richting Afrika. Allemaal van die nazomerperiodes die dus nog voor kunnen komen. En af en toe hoor je ook wel eens de Indian Summer. Maar dat is natuurlijk een Amerikaanse uitdrukking genoemd naar in Amerika de nazomer die daar af en toe plaatsvindt. En ook vergezeld gaat van vaak prachtige kleuren in de bossen daar met de felle zon erop. En dat is vaker dus wat later in het jaar, want de bomen moeten nog verkleuren. Nou, meer details over de nazomer in Nederland vind je op weer.nl.